Almachtige God, Almachtige God, Almachtige Vader in hemel, ik denk maar God ook aan u, maar dat weten we. U bent de Almachtige God, u bent de Almachtige God, die er is. U hebt iedereen gemaakt, u hebt de aarde gemaakt, de bomen, de natuur, de mensen. Helaas ook de duivel, want de duivel is zo slecht. Het is er niet goed, want de duivel is zo slecht. Want ik wil niet meer dat de duivel er is. U hebt de duivel verslagen, want hij heeft veel slechte dingen op aarde gebracht. De duivel en de ziektes op aarde gebracht. En dat is niet de bedoeling. En dat is niet de bedoeling. Oh, oh. Dat is echt niet de bedoeling. Maar God heeft de mensen gemaakt. En hoe knap mensen kunnen zijn. God heeft de schapen en de dieren op aarde gebracht. En de planten en om de kleding mee te laten maken. Want katoen is een plantensoort. Daarmee kan jij weer een t-shirt van maken of een mooie blouse. En van een schaap kan jij een wollen trui maken. Nou, ik hou er zelf niet zo persoonlijk van. Maar ja, dat is maar even zo. En dat is maar zo. Bedankt Almachtige God, bedankt Almachtige God, voor al uw wonderen wat u hebt gedaan. U kan mensen beter maken, u kan corona laten verdwijnen, en dat is ook gebeurd. O Almachtige God, ik denk maar aan u. Want u bent almachtig, almachtige God. Ik zegen u voor alle zonden. En u zegen ons, want u zegen ons. U kan iedereen zegenen. En de kerk kan ons ook zegenen. Wij zegenen u. Wij denken u elke dag, elke zondag in de kerk. Wij denken u mijn liedjes, elke dag en mijn Bijbel lezen. O machtige God, o machtige God. Ik vind u zo knap, omdat u de liefste God ter wereld bent. Nee.